Stel je voor, je bent ziek en moet een operatie of een behandeling in het ziekenhuis ondergaan. En altijd moet je dan wachten, soms maar een paar dagen, maar soms ook bijna een jaar. Zo blijkt uit gegevens van de Nationale Zorgautoriteit, die L1 geanalyseerd heeft. Zo'n lange wachttijd is niet alleen onprettig, maar zou ook eigenlijk niet mogen als je kijkt naar de richtlijnen. Laten we dus wat voorbeelden bijpakken. Een niet-urgente ingreep aan je maag of darmen bijvoorbeeld. Daar moet je in het Zuiderland ziekenhuis bijna een jaar op wachten. In het ziekenhuis in Maastricht is dat een maand. Bij aan het wachten op een staaroperatie dan duurt dat in Weert dik een half jaar. Terwijl dat bij het Vicarie maar een maand of minder duurt. Die wachttijden kunnen regelmatig veranderen. We gaan erover verder praten met collega Jos van den Broek. Die is op de redactie. Ja Jos, wachttijden van bijna een jaar. Dat is lang hè? Ja, dat is lang, Wouter. Dat is voor niemand prettig. Niet voor de patiënt, niet voor de specialist, niet voor het ziekenhuis. Je moet je beseffen dat bij Zuiderland het aantal specialisten maag, darm, lever hebben uitgebreid van 10 naar 17 de afgelopen jaren. En toch blijft die wachtlijst onverminderd groot. Ziekenhuizen werken in Nederland met een zogenoemde triagesysteem. Dan krijg je een code, rood, oranje of groen. Rood, dan moet je binnen 2 weken worden gezien als je bijvoorbeeld een tumor of een gezwel hebt op de lever. Als je chronische diarree hebt of je bent flink afgevallen, krijg je code oranje. Krijg je de kleur oranje, dan ben je binnen 6, 7 weken aan de beurt. Ja, en die groep daarna die kan soms wel een jaar wachten. Dat is onprettig en het ziekenhuis doet er eigenlijk alles aan om die wachttijd zoveel mogelijk te beperken. Dus we hebben extra maag-darm-leverartsen al aangetrokken. Dat duurt natuurlijk even voordat je dat gaat merken in de wachttijden. Maar wij zorgen er gewoon voor dat iedereen die hulp nodig heeft, wat acuut is, dat wordt direct gedaan. Er is 0 wachttijd. En voor dingen die kunnen wachten, ja, daar moeten mensen soms voor wachten. En dat proberen we tot een minimaal hoeveelheid te beperken. Jos, dit speelt niet alleen in Limburg. Ook de rest van het land heeft er last van. Oorzaak, personeelskrapte, vergrijzing. Wat moet er nou gebeuren? Ja, de oorzaak ligt eigenlijk misschien een beetje in de buurt van september 2022. werd een zorgakkoord gesloten om die kosten van de gezondheidszorg in de perken te houden. Terwijl natuurlijk steeds meer mensen hulp nodig hebben en zorg nodig hebben. Gezondheidseconoom Wim Groot die zegt, ja, we moeten nu ingrijpen. Toch meer specialisten en efficiënter werken. Voor sommige specialismen moeten er meer opleidingsplaatsen komen. We moeten meer doen om verpleegkundigen te behouden voor de zorg. En de zorg zal efficiënter georganiseerd moeten worden, zodat de productiviteit omhoog gaat en waardoor mensen sneller geholpen kunnen worden. Ja, Jos, nou zitten we hier in Limburg natuurlijk in een grensregio. Patiënten kunnen ook even die grens overwippen naar ziekenhuizen in België en Duitsland. Vaak met kortere wachttijden. Ja, dat klopt. Dat is natuurlijk heel verleidelijk. Je hebt hier allerlei privéklinieken. Je kunt naar België, je kunt naar Duitsland. Daar ben je sneller aan de beurt. Er zijn ook specialisten die heel veel kwaliteit hebben. Wim Groot zegt, ja, je moet wel uitkijken. Want als de verzekeringen niet dekt, dan krijg je daarna natuurlijk een peperdure rekening die je zelf zult moeten betalen. Dan kan je soms wel voor onaangename verrassingen komen te staan als je naar een kliniek of een ziekenhuis in het buitenland gaat waar je zorgverzekeraar geen contract mee heeft. Dus daar zou ik altijd wel eerst goed nagaan en contact opnemen met je zorgverzekeraar voordat je daar naartoe gaat. Ja, dat is Wim Groot, gezondheidseconoom. Het is niet alleen maar kommer en kwel. Wat blijkt, die mensen die na een jaar worden gebeld, die de code groen krijgen, blijkt dat 1/3 van die mensen geen klachten meer heeft. Dus je zou kunnen zeggen, het probleem lost uiteindelijk zichzelf ook gewoon op. Dankjewel. Jos van den Broek vanaf de redactie.